Taki, you ready? Baka, dawe bar go cherry tours tap Aruba. De man tap Akad, Ondrebong Rotterdam. De bus pick-up nee, ze zijn allemaal thuis vandaag. De commit you Satune en C. Aradi. Des Mana Everness, Hamilton, Post 8, De Mark, Wall Street, MST in Afverkeer, show. Ready? Na a decaloog. Afgestudeerd van decalogisch faculteit. Gespecialiseerd in die decalogische wetenschappen. Professor in decalogie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in UAG-programma. Tapadek. En hoe kan het anders? Sanoru de hoor aher grond tapu iwan greep. A pandemie. We nooit gedacht, nooit verwacht, maar het is er en het heeft nooit gelachen. Luister nou. In het afgelopen etmaal hebben wij 5 erbij. We hebben nog 5 doden geregistreerd. 2 patiënten overleden in het academisch ziekenhuis Paramaribo. 1 in Slaans, 1 in Jacco en 1 persoon is thuis gestorven. Dat want taki een aantal smadikomse abigifaya. De mensen die het leven hebben gelaten ten gevolge van COVID-19 in I Love SME Suriname akondere pewetang na 53. In totaal sinds COVID landen nang een koffer in Sernang dan na 355 sma sa abigifaya ja kon te overlijden als gevolg van COVID-19, maar dat van namens a totale decologische dienst. Nang a faculteit der decologische wetenschappen dat we condoleer de nabestaanden en wensen ze heel veel sterkte toe. Zo, maar de Arkino, im gebreken taki. Er zijn 245 nieuwe gevallen van COVID-19 besmettingen geregistreerd uit 497 swaps. Dat want taki 252 zijn negatief, dus uitnaptap 49,3%. Nog steeds veel te hoog, zo. Daarom ik met jou. Was je handen constant. Weer je mond en neuskap en kom niet te dicht bij mij, zo. Je lasertekening en Volvo. Decologisch bekeken. Maar dan soms je acties revi. If na sap de no sap vastanigo. Papati ben taken toch. Asana gaman kapiteng nanga dem basia. We arki, ano gewoon. Wat te you do rosuma preso. Baradoti waudo. Te you nene lerimi. Te you go ja, sade. Als je ergens aankomt, dien je de mensen met respect te behandelen. Als je ergens aankomt, dien je het hoogste gezag daar netjes aan te spreken. Maar naar zeggen van Ronnie Asabini, maakt hij zich druk met de man... Nee, Asabina, dat is de naam. Ja. Maakt hij zich druk en is hij oneens over de bejegening van de Gramang Aboykoni. Zo, wij maken ons zorgen over de bejegening van het stamhoofd die hij krijgt van de regering. Want asan gerleki, no een taxibedrijf, net taxibedrijf full tank dappe. Agerlijk nog een enkele communicatielijn no op. Want wij schrokken ons een aap toen wij recentelijk bij monden van de president moesten vernemen dat de regering alle partijen zal horen om vervolgens tot een besluit te komen. Maar dat hoe dan? Gaarne vernemen wij om welke partijen het gaat. Dat zegt de fractieleider van de BEP, Ronnie Asabina, bij APB en APB aan een nieuwe politieke partij. Na algemene politieke beschouwingen die gehouden werden. Want het kan niet, het past niet en het hoort niet zo. Want Gramang Albert Aboykoni, hij is de Gramang van de Saramakaners. Asabina merkt op dat de VP aan veel problemen we bedoelen. VP vicepresident Ronnie Brunswijk bij meerdere gelegenheden heeft aangegeven zich niet te zullen inlaten met de kwestie voor Gramanda der Saramakaners hier in het parlement.
Dat nasa Ronnie Asabina ik geef aan. Dat ook de minister of Defensie. Bij actie. Taki if una kan teka aan diplomatisch. Dus niet like van de airliners bezingen. Automatisch, maar diplomatisch. Maar naar zeggen van Ronnie Asabina. Dat is hij het oneens met de bejegening van de gramang der Saramakaners. Want dat zijn eigenlijk. Je gawa suma preso. Mijn baragrama waudo. Baragrama waudo. Zo. We ba hi semba da pa wakibasu say volvo adekologie. Ta. Pa. Dek. En dan ukoyeremia takwan tu crimineri bradiskopu. Werk allergische zware jongens. De maar lowe. En dan lowe de lowe met COVID. Maar dat hoe dan? Zo. Arrestanten zijn momenteel in opstand in het cellenhuis Keizerstraat. Ze gaan tekeer en slaan tegen de muren van het cellenhuis. Er zijn verschillende eenheden van de politie momenteel ingeschakeld. De ready voor bijna actie. Samsa, zo. Ze zijn alert en ready voor een calamiteit. Waktino. Maandag zijn 13 arrestanten ontvlucht. Dat was taki de man Lucinda uit Devil en Totak Devil. Dat je bedoelt als Koolpost Keizerstraat. Zo. Maar naar Arki, Luku, zie. Luister, lees aantekening en staan voor Zawe taxibedrijf. Wanneer ze allemaal ontvlucht zijn, is niet duidelijk. Maar mijn betakken is dat bakono tak ontvlucht kan. Dede man go shoppen bij Wantusani. Is hij toch voor kombakken? Dus laten we even wachten, misschien komen ze terug. De politie is met een klopjacht begonnen om ze allemaal aan te houden. Nee, een klopjacht is niet wat je denkt. Nee, is niet al rennen, kloppen, jagen. Nee, die dingen gaan niet samen. Een klop en dan wordt ook een intensieve opsporing komt maar dat bedoelen ze met een klopjacht. Want er is actie, ja, maar is die ene man erbij in die klopjacht? Ik denk het niet. Zo, Jonathan K. Een van de... Heet hij Jonathan? Nee. Jonathan. Ja, oké. Jonathan, die ton van Jona. Arkibong. K. Een van de ontvluchte arrestanten van het cellenhuis Keizerstraat is maandagavond aangehouden door de man voor een rustig binnenbrengen team. Regionaal bijstandsteam Midden. Zijn arrestatie geschiedde aan de Tippenhoutweg. Ik heb berekend dat maandag werd Vince B. aangehouden aan de Oud-Charlesburgweg. Dus 2 van de 13 zijn al binnen. De rest weer accident. Melde je schrift aan. Nou, me kan zijn moeilijk schrift. U begrijpt, jullie willen wat inkopen gaan doen in de bespa even. Maar dan kan de kel met de man staan voor dat jullie zouden niet wegrennen. Jullie zouden niet wegrennen. Je begrijpt wel wat ik bedoel. Zo. Je leest haar tekening. En Volvo. Decologisch bekeken. En afverkeer. De Samsje actie. Waarom rijden ze hard of waarom vliegen ze laag? Ik denk stellen vraag morgen waarom vliegen ze laag. Een autobestuurder is omgekomen aan de Oost-West-verbinding. Baka die een busje en een fiets kon nakanga de schrijving. En een elektronische nieuwsmelder Star News. En meldde dat de inzitter van het busje raakte gewond. Maar ik heb berekend dat na Jan Dana da Kondra, want als trasma dat in een wagino making. De politie heeft een melding ontvangen van een dodelijke aanrijding. En ik heb berekend dat dan gelijk de man kon check Lukusi en Volvo. Maar na 40 sma sa abigi fayak bafayari in afverkeer. Dus dan namens een totale decologische dienst. Na een faculteit der decologische wetenschappen. We condoleren de nabestaanden die en wensen heel veel sterkte toe. Maar alles maar in afverkeer met tegi no abhaast. Teken rustig. Vertrek op tijd uit huis, waardoor je naaf haast you. Inaf race. You are no ayaton sena. Voorkomen is beter dan Chinezen. Decologisch bekeken. En de vakbond is boos. Robbie Berenstein, voorzitter van C47, vindt het niet in de haak dat de regering zonder te onderhandelen met de vakbeweging een koopkrachtversterking wil implementeren. Pas woensdag is de vakbeweging uitgenodigd om het besluit van de regering aan te horen. Maar dan hoe dan? Dat wat taki abakadik baskava patu neo karu kontesi. Besa dat uno kan pot wan show to of magi blok bij. Dus na lek fade na som nyame trafasi no de.
We arkeologie, luister, lees, tekening en Volvo. Want de vakbeweging heeft geen inbreng gehad in een herkoopkrachtversterking die ik ook. Want Uyeremiakba, 9 juni. 9 juni. Everybody is watching out for 9 juni. Dus nou, if man en vrouw met ruzie, was dat nou mama en tegen vrouw? Baby, doe niet zo nou. 9 juni ga je zien. Believe wat je in mijn hoofd nu. Schatje, baby, honey. 9 juni gaat alles goed worden. Geloof me, ik zeg je. Ja, 9 juni. Dus iedereen kijkt nu uit naar 9 juni. Begrijp je? Want er was ook gevraagd over dat tarief den belastingschijven. Maar de arkeologie, luister hoor, begrijp, kijk en verstaan. Want if amoni ode geïncorporeerd, dat one taki, if amoni hotel op in je salaris direct, dat je kies een sing een bepaald monitor boven een bepaalde schaal, dat je ook go in een belastingschijf. En dat je vieren aan de lijf. Begrijp je? Dus dat meneer Robbie Berenstein betakatori, dat koop je luku de minimumlonen. Dan ga je luku de belastingschijven, fos ugi een extra monitor. Want dan zo je poten links en je tikken rechts. Of je tikken rechts en je poten links. Dat want taki tefkeba hebben de mensen er niets aan. Want Uyeremiakba dat mogelijk 25% loonsverhoging ik komen te wanen. En hij kon voor chingo met biggie. Is op tak de mat de chiwana grong ekiseng. Maar dat hij go look to kom met de biggie want die tefkeba ekis morlof voor a sentiment. De vakbondsleider merkt op dat velen het hoofd niet meer boven water kunnen houden. Nou na ernstig midden. Laat manga Desmond plette taki mitak desje of amatak deko. Scheipsa. Mitak deko logisch bekeken naar Suriname en Suriname. En we voelen het allemaal samen. Amatak aprijs huan kokro. Ze bij de 3 zoveel. Ken konta 7 Honda Civic Samsa na ernstig idee. We arkeologie, luister hoor, begrijp, kijk en verstaan. Naar zeggen van de vakbondsleider Robbie Berenstein. De douanekoers hebben dit af 1492. Met kwam biggie sprongo naar 21. Dus ik kreeg 7 gelijk. Maar hem geberekend dat dikke Willem zijn. Dat wil zeggen dat alle sansen worden geïmporteerd. Sansa jou bijja in Sernang. Ik kon Suriname in Suriname. En we voelen het allemaal samen. Sure. Je leest a tekening en Volvo. Ta, pa, dek. En dan de Chinese ambassadeur die we hier hadden. Ja, ik heb eens ook met hem gezeten. Ja, hij ontvangt de hoogste onderscheiding voordat hij bedankt. Want hij is benoemd tot drager van het grote lint in de ereorde van de Palm. In geberekend dat hij de afscheidsceremonie vond plaats op het presidentieel paleis. De regering waardeert de diplomatische hulp, de diplomatische zaken die gerealiseerd zijn met deze diplomaat, ambassadeur, we bedoelen. En ik heb berekend dat Suriname heeft een heel goede samenwerking met China. Begrijp je? Daarom heb ik wel of dingen play merk of Chinees of merk baas Chinees merk. Afgelopen. Je begrijpt wat ik bedoel? Zo. Je leest haar tekening en Volvo. Decologisch bekeken. En, om eens maar betwijfel, maar hij is de meest besproken minister. Hij slaapt bijna niet. Hij werkt hard. Ik heb het over Amar Ramadin. We woensdag naar Tamara bedoel. Woensdag naar Agehakdag naar slagerij Ashruf. Woensdag, welke woensdag morgen, ja. Dat we kies 90.000 doses. Astrid Seneca. Nee, Astrid. Bijna met Astrid. Want in Amerika Astrid Veldkamp is ook al gevaccineerd. Als ik op mijn profiel. Zeg je dan nu Astrid Seneca. Nee, maar woensdag krijgen we 90.000 doses AstraZeneca vaccin uit Nederland. Begrijp je? Kijk, apis voor Nederland. Bijna mijn potentie. Uit Nederland. Want dat ik je uit Holland. We argue nou. Want vaak ulop meka opmerken is, hè. Holland disi, Holland dati. En fio o dat moro bigi doodsoorzaak die we lossen namen. Want tedek bak kost Holland ondersteboven. Uit welk land komt die hulp? Nederland, begrijp je?
We arki luku si, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Die mate mi schat se tapakade even te ade tapadek. Efi shinarei, alas mat napu inarei. Dapa aset misharei, wan bijirei, wan langarei. Den dena vaccinatierei, wan lange vaccinatierei. When niemand hoeft zich druk te maken. Want er komen veel meer. Daarmee bedoel ik dat niemand hoeft te stoten uit nap ora afstand in een rijden per mensen. Want sinds afgelopen week mag iedereen vanaf 18 jaar een prikje gaan halen. En laat me één ding zeggen, ik ben trots op ze. Omdat uno met de anti-vaxxer kon leg je rommel uit. Want sap om met de anti-vaxxer dongen gebruiken zuurstof dappen. Als zuurstof die komt pas in Sernang. Ze weten niet of als zuurstof op een chip in. Dan is dat even als zuurstof test. Maar je tek boom biggie bluff als zuurstof. You anti-vaxxer you. Je begrijpt wat ik bedoel. Zo. We arki lukushi. Luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Baka die president bemelden dat allemaal zijn 18 plus. Ja. Ben je 18 plus? Eerlijk? Ja, ben je 18 plus? Kom dan met je zus. Wanneer heb je berekend dat ik kan take you vaccin en men heeft massaal. Ja, massaal. Met masala, nee, zonder masala. Maar massaal oproep gegeven aan deze oproep die gedaan is door de president om zich te laten vaccineren. Wanneer betekent dat uiteindelijk is het de bedoeling dat Astra met 750.000 naar hier komt. Dus AstraZeneca me bedoel. Dat er 750.000 ja, van die dosissen worden aangerekend. Dus ik betekent dat dus de OER ook toen dat aangekondigd was dat gewoon 50.000 voor een moderne vaccin worden ook toegeschonken. Dus dat keuze de u smaakt uw keus heel serieus. Zo. Maar een vaccinatieprogramma ik wanga langer. Dus vanuit de ecologische faculteit. Dan mi etegi alle de dekkelisten se e volvo. Libi langa en bescherm Yusrevi. Teka spoiti. Laat je vaccineren. Ta. Pa. Dek. En als je dat ding nuchter relax wil bekijken. Dan willen we niet alleen nuchter en relax zijn. Maar we willen ook sexy beleid hebben. Je weet beleid dat een beetje aanstotend aantie. Dus Isabi Amos de sexy gekleed. En toen ik over sexy ondergoed, dan praten we vaak over transparant ondergoed. En we willen sexy beleid. Dus wat willen we? Transparant beleid. Wacht even, maar dat hoe dan? Dat want ik ons machine en Volvo precies zou gebeuren. Maar na zeggen we president Chandrika Persat Santokhi, dan nu beginnen we met de transitie naar gas- en olieperiode. Wacht die? Even, is geen trans. Nee, die leest trans, alleen een transgender kakarese. Dan wacht even. We gaan olie en gas krijgen, no? Nee, dit is olie voor gas. Of olie omdat het glijdt en gas komt naar buiten als het al uitgegleden is. Wat wordt het precies? Nee, het heeft niets met transgenders en olie en gas te maken. Het heeft gewoon te maken met het feit dat door dat transitie, daarna een overgang, ja toch, naar gas- en olieperiode. En weet je waarom het heel belangrijk is? Omdat Luku een decoloog voor een faculteit der decologische wetenschappen. Ten stel bepaalde vraag, dan met check you paraten en piratenkennis. Want kan ben je een 90s kid, je bent een millennial, ook geboren in het jaar 80 of 90 van de vorige eeuw, dan ken je die takje wel. De kurk waarop Suriname dreef was. Hallo, ik luister. Niet allemaal tegelijk. Is je? De kurk waarop Suriname dreef. Hier is Sabi. Ja, Suriname kan niet drijven, want we zijn ook onder water. Ik verzoek je. Het was een tijdje terug bauxiet. Dat want dat Suriname abiwang bauxiet periode bij de voorname inkomsten uit Akondre ben de bauxiet. Aardolie, alleen aarde, nee aardolie nou bij de aardolie bij de maar niet zo prominent. Bij de wel staatsolie de sinds 1980 in Suriname. Je begrijpt wat je bedoel? Dus dat heb berekend taki. A kurk tap Suriname ben drijven toen der tijd ben bauxiet. Maar dan moet je me niet komen zeggen, ja, maar dekkel ook bauxiet drijft niet. Als je het op water zet, dan gaat het zinken, dan gaat Suriname zinken, daarom lopen we onder. Nee, het is niet letterlijk, maar figuurlijk, dat was het. Maar nu doen we met transitie. Dat wat taki, we abrago in dat ding, zijn de voornaamste oliebronnen, inkomsten voor Suriname, of de aardolie en gas, dat wat dat gas, linkerbaan. Gas, mondem, match. So, we arki look see.
Luister, hoor, begrijp, kijk en verstand. Het gaat niet om de waarde van de olie- en gasindustrie. Maar het gaat om de opbrengsten en hoe we die middelen gaan besteden. Nee, omdat Lugu in Alibi, je moet leren uit je eigen fout. Want kan die vergeten, maar met ik bang. Ik denk me bij dat zonde na maar pastong. Ade die dekati komitanga dong. Isabi? Nou me krap. Want het piste met tegen 2011 maar die pastong. Dat kostte 1 gram goud $53. Je begrijpt? Dat want taki a olieprijs bij schommel gwalok toe. Maar a inkomsten die moppen uiting. Hoe hebben wij als land die inkomsten gebruikt? En dat nou een belangrijk zijn. Omdat alle hossel masabi. Adete a hossel de ei go adef meki im making. Want adeta no go im ap wan kwartje wan presi. Tak if I kuling plat bron I kan go buy wan I make wan money. En of I nyama monanga mofo. Begrijp je? Dus daarom ik a president geef aan. Tak leri uit het verleden. Want in een periode 2011 kom in 2014. Dat in Saptaki kom in 2012. Dat ube ap wan mooi heel goudprijs. Ube layanga walo inkomsten. Maar Piamonde, waar is dat geld naartoe gegaan? Is het gestopt in productie? Is het gestopt in duurzame ontwikkeling? Is het gestopt in diversificatie? Dat wantaki is ervoor gezorgd dat nanga a monitor dat die komen te wanen. De man juk la cel a monitor dat go pot iwan industrie. Pe abokong nanga morlof komit jubaka. Begrijp je? Maar if ko de man yamen leki alla day na face the day dat heeft keba. You probleem control me probleem. Ina libim said Yusu. So. En wat teka olie en gas said Yusu. Heel gas. Heel serieus. En niet gasvrij. Maar wat betekent heel serieus. Je begrijpt? Zou je bedoel? Dat zeggen voor president Chendrika Persat Sentoki. Dat om de heel ernstig naar inkomsten die. Want uno kan meka zijn fout opnieuw. Dat telkens maken we die vergissing. Telkens nee, het kan niet, het past niet. En het hoort niet zo. Dus een monitor die ook komen te wanen. Arkibong. Wabif besteding heel wijs. Zo. Ta. Pa. Dek. En is dat taki apotheek Lelydorp. Nanga apotheek Flamingo. Je go gewoon op a Facebook page. Je dressi ik kom met je tot aan huis. Je app en we zorgen dat a service dat ik kom met je. Dus je naf make je druk tak na lockdown periode. Tak fayo doe hoe of wat. Nee, apotheek Lelydorp. Bezoek a Facebook pagina. Tik a WhatsApp nummer. Send a WhatsApp go. En hij naf make je druk. Dat we zitten. Hij zit die even lezen tekening. En valvo. Decologisch bekeken. En Baka die de losing heeft hij niet gek gedaan. Want hij was de hele tijd aan de kettings. Maar berikken Migado, laat hem los. Hij bijt niet. Nou nee, is het moeilijk hè. Als je bij iemand thuis gaat en je shadagu, tak nou een kot jesibia. Is op de kot jesibia toch. Zijn oren zo schuin naar boven geknipt in een driehoek. De Erasmano, je kan komen, maar hij bijt niet. Het is jouw hond, hij gaat jou niet bijten, maar waarom kijkt hij zo naar me? Zo. Maar Arkino, we wilden hem al lang loslaten. Want hij was eigenlijk al los in die tijd van Elvene. Ja, niet waar. Maar toen was hij aan de ketting gezet, omdat de man bij Nyama hondenbrok van Dagu. Dus hij de babif keta Dagu bobedde want de Nyama hondenbrok. Je begrijpt? De hondenbrok in a Dagu hok. En dan bedoel fenomeen in a Dagu hok. Ja, dan bedoel de babif pota Dagu in a Dagu hok. Zo Dagu akur. Zo. Maar im kabareken taki. Chan lusha Dagu. Woef. Maar vagerlijk chan tema Dagu. Want dat Dagu bij wild, maar gerlijk a Dagu no wild more. De Centrale Bank van Suriname heeft de koers losgelaten. En de vastgestelde koers was op basis van aanbod en vraag. Dat want taki zei je actie dat je kiezen. Dus ik ga berekenen dat pa bij Luku door 21. Dat Sakasulu komt 20,86. Je staan voor. Dat want taki no amburia dollars ne komen dollars. Maar no da lusu. Dat we luku als die koers gek zal doen. Want trama met tako longwa 30. Tama tako doro 40. Maar ik geberekend tak takru praxeri. Neem ik nou een enkele boom resultaat komen te wanen. Sure. Even lezen tekening en valvo. Dus de koers is los, maar hij is niet gerend naar het bos. Dat want taki aan longwa lok toe. Alukulek Eisaka Sulu. Wel wij ben en blijven benieuwd. Ta, pa,
dek. En dan als koutu korresvoer natuurlijk stoon dan een boembigi tekort omdat we alle manschappen noemen de COVID positief toe. Dus hem gebeurt dat of de man in isolatie of de man in quarantaine. Wie soort van de toening. We wens onze beste kameraad de politie. Alle politieagenten wensen we beterschap omdat de gemeenschap heeft zo nodig. En dat we wensen de spoedig herstel. Voor de kan je orden en creëer hoor een model. Decologisch bekeken. Die Nalta Forswijk, fractieleider van de ABPL-fractie, gaf tijdens de APB algemene politieke beschouwingen aan dat de armoedevraagstuk Biggie Poika ernstig. Dus als er na poties, maar de na inisana die epina sote, a lockdown bigge weer des maar de no man hustle, dus walos maar de na bimoni poties, maar je leest a tekening en daarom heb je a politica. Dinalta Forswijk, fractieleider van de ABPL-fractie, ben doang dringend beroep op de regering voor lukutaki potisma, dena inisana die epina sote, trasma de no mafeno op timpis brede. Je leest a tekening en Volvo. Decologisch bekeken. En op een Facebook page voor een decoloog, je kan zien een vaccinatieschema waar en wanneer. Dus if you no vaccineert en iemand wordt gevaccineerd, dan check op op Facebook hoe dat je ziet precies waar je kan zijn om je te laten vaccineren. En denk erom mensen, wie na vaccineren, je go vaccineren. Zorg dat je napt op veilige afstand van elkaar. Want de bedoeling nodig dat u besmet us revi op een vaccinatielocatie. Zo. Je leest dat tekening en Volvo. Decologisch bekeken. Weet je. Ben de decoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in de decologische wetenschappen. Professor in decologie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig gezellig gezegd. Tapadek.